Na zijn MS-diagnose moest Mark Helverstein Smit noodgedwongen stoppen met zijn werk als kapper. Lopen wordt ook steeds moeilijker en dus heeft hij binnenkort een dure rolstoel nodig. Met zijn man zette hij een crowdfundingsactie op om 15.000 euro op te halen. Binnen 2 dagen was dat doel al bereikt. Wij spraken Mark daarover in de Leidse Hout. Ja, heel bizar. Gewoon echt heel bizar. Ik had het nooit verwacht dat het zo snel zou gaan. Überhaupt dacht ik van, ja, of het wel zou gaan lukken, was ik heel zenuwachtig over. Want ik denk, ja, zometeen lukt het niet. Het is gewoon gelukt. Doordat heel veel mensen het hebben gedeeld met andere mensen, met vrienden en familie. En er is gewoon massaal gereageerd en gedoneerd. Ik ben echt sprakeloos. Ik vind het echt bizar. Je had het totaal niet verwacht? Nee, niet zo. Niet op die manier. Gewoon twee dagen. Ja, het is gewoon echt... Ja, ik vind het nog steeds ongelooflijk. Nou, het is natuurlijk voor een ontzettend goed doel. Ja. Want je kunt hier een hele mooie balansrolstoel mee kopen. Yes, ja. Wat zijn de voordelen van deze rolstoel ten opzichte van andere rolstoelen? Ja, hij is elektrisch, dus je hoeft hem niet voor te duwen met je handen. En hij is klein en heel compact. Hij kan makkelijk mee in de auto. Ik kan hem in huis gebruiken. Hij beweegt zich voor door, als ik naar voor leun, zeg maar, dan gaat hij rijden. En naar achter, dan gaat hij, zeg maar, achteruit. Hij is heel praktisch gewoon. Heel makkelijk te besturen. Hij is heel makkelijk te besturen. En hij ziet er gewoon fancy uit. Hij ziet er gewoon heel goed uit. Ja. Heb je je eigen bedmobiel eigenlijk? Ja, zoiets. Ja. En ook jouw hond speelt een hele belangrijke rol in jouw Zeker. Leven. Zeker. Hoe gaat deze rolstoel Tess helpen om aan haar kilometers te komen? Nou, ik zou je zeggen, ik loop natuurlijk heel langzaam. Want ik kan niet zo goed meer lopen door de MS. En Tessel past zich wel heel netjes aan en ze kan gewoon goed naast me lopen altijd. En ze is heel braaf, maar ik kan nooit lekker rennen met haar. Ze kan niet vaart maken en lekker lange afstanden met haar wandelen. En dat vindt ze niet erg, maar weet je, het lijkt me gewoon zo fijn voor haar als ik gewoon lekker met haar kan rennen. Ja. Want mijn man die doet dat wel, die gaat dan met haar rennen en dan zie ik hoeveel plezier ze daarbij heeft. En dat zou ik ook zo graag willen. En nou, met die balansrolstoel kan ik vaart maken en dan kan ik lekker met haar gaan rennen. Ik zie daar echt heel erg naar uit. Heb je hem al besteld? Ik ga aankomende dinsdag langs bij het bedrijf To Care in Os. En dan gaan we kijken. Dan gaan ze passen en meten, kijken welke het beste is voor mij. En dan gaan we hem bestellen. Ja. Want je hebt het geld binnen, neem ik aan. Dus het bedrag is er. Ik krijg sowieso een vergoeding van de gemeente, van een WMO. Ja. En dat kan ik met de crowdfunding aanvullen nog. En dan heb ik het bedrag bij elkaar. Mark kan zijn droomrolstoel kopen met de 15.000 euro uit de crowdfundingsactie en de 10.000 euro van de gemeente. Met die aanschaf kan Mark weer aan heel veel leuke dingen meedoen. We gaan ieder jaar naar Frankrijk op de camping. Kijk. En we hebben daar, dat is een mooie camping in de Jura. Dat zit aan een groot meer. En heel veel mensen die wij kennen, die daar ook altijd komen, die gaan heel vaak een rondje meer doen. Maar dat is 10 kilometer en dan kan ik niet mee. Dat vind ik altijd zo jammer dat dat niet kan. En zometeen kan ik met die rolstoel kan ik gewoon mee. Ja. Kan ik ook gewoon een rondje meer doen. Dat is sowieso misschien een beetje stom, maar dat is een bucket list.